Twee gedichten zijn van Johan Andreas Bermau, ook bekend als Advaita. En die komt uit de 19e eeuw, dus dat merk je misschien ook wel een beetje aan de gedichten. Laat al in de nacht, doodstil is het huis. Niets hoort dan klokgetik en gasgesuis. De dwaze drukte zit te slingen gaan. Op glanzend overglim ligt af en aan. Het is op mij een klein en domme ding verscheen. De wijze tijd een ernstig knik te nemen. De tafel ligt vol opgeslagen boeken. Mijn leven heb vermorst met wijsheid zoeken. De bladen golven lijkt een snelwerkketen. De kille toppen van het menselijk weten. In het lageland hoopte ik het uitzicht bovenbijt. Steeds wijder loopt zich de oneindigheid. In blauwe slierten hangt sigarendamp. Als vage mijmeringen om de lamp. Koud van het licht uit grijs om bovenkap, op snelle berg van stallen wetenschap. Zo zat ik iedere avond, jaar na jaar, aan kennis heen ik rijk, ik bedelaar. En het was zoals men vaak in dromen zit. Je moet iets vinden en je kunt het niet. Ik ga naar het balkon, ligt kevers op de landen. Zie ik hier ergens angstige lichtjes branden. Glimworpje blijdschap waagt het op te zweven. Spartelt zich dan in het smartenbed van het leven. Ontzaglijk straalt Orion's majesteit. Ik haat, haat, haat zijn zieloze eeuwigheid. Glorie van beelden, wat gaat ze me aan? Die in mij is mijn lief had, heb verdiend gedaan. Het geluk van het leven. Heb ik niet geteld, die ik met me lief had, heb ik het meest gekweld. Ik had deze troost, die heb ik niet gehad. Bewaard de herinnering als een hel geschat. En boren de seconden knaag een stuk. Bij de herinnering en mijn groot geluk. Tot bewusting is ook die smart verkleden. Doch voor ik de zeef en was een dood verleden. Ik ga weer zitten, luister naar het gras. Het is zo vreemd, net of het een ander was. Onwerkelijk staan de dingen om me heen. Het gaslicht zuist, de slinger knikt van neen.